Jacob Cats was ooit de belangrijkste man van ons land, raadspensionaris van Holland. Maar we kennen hem vooral nog van zijn dichtwerk. Zijn opvoedkundige poëzie gaf hem de bijnaam Vadertje Cats. Dit is het originele beeld van Jacob Cats. Dat is in 1829 is dat op Rouwershaven neergezet op het Forenomme, dus midden op het plein. Maar het is van heel zacht steen gemaakt en is heel erg aan erosie is dat onderhevig. Jacob Cats werd in 1577 in Brouwershaven geboren in een eenvoudige regentenfamilie. Sinds 1829 wordt hij in zijn geboortestad met een standbeeld geëerd. Het kwetsbare origineel staat dus tegenwoordig in de Grote of Sint-Nicolaaskerk. Maar buiten op de markt staat sinds een paar jaar deze bronzen replica. Dit is het oudershuis van Jacob Cats. Hij was de tweede zoon van Adriaan Cornelis Cats. En zijn vader was een belangrijk man, hij was biersteker, dus een handelaar in bier. En hij was burgemeester. Jacob Cats vertrok als tiener uit Brouwershaven voor verschillende studies, waaronder rechten en literatuur. Maar 10 jaar later, in 1603, kwam hij toch terug naar Zeeland en werd hij stadsadvocaat in Middelburg. Hij bouwde een bloeiende advocatenpraktijk op en werd dus tegelijkertijd de belangrijkste adviseur voor burgemeesters en wethouders in zaken juridische geschillen. En toen hij in Middelburg kwam, nam hij zijn intrek in dit huis, in dit woonhuis. Daar heeft hij gewoond tot 1623. Hij kocht het in 1605 nadat hij getrouwd was met Elisabeth van Valkenburg. En in diezelfde periode kocht hij ook het buitenverblijf de Munnekehof in Grijpskerke. Hoewel Cats al langer dichten en zelfs werken had uitgegeven, was hij tot dan toe nog niet bekend bij het grote publiek. De Munnekehof en de rustieke omgeving van Grijpskerke zouden hem geïnspireerd hebben. In 1618 verscheen het werk dat hem op slag beroemd maakte, Zinnen en minnebeelden. Hallo. Ja, alsjeblieft. Dank je. De bundel was een zogenoemd emblemataboek. Het geeft eigenlijk een praatje bij een plaatje. Er werden gravures gemaakt door Adriaan van de Venne, die Cats kende vanuit Middelburg. Een zeer vooraanstaand kunstenaar, tekenaar en schilder. En hij legt dus uit op alledaagse situaties die in het plaatje verbeeld worden, gaat hij een moralistisch didactische uitleg geven van alledaagse zaken. Zodat mensen lering kunnen trekken uit wat ze op het plaatje zien, voor ja, zeg maar, hoe ze zich moeten gedragen in het dagelijks leven. De teksten van Vadertje Cats, zoals hij door zijn moraliserende werk genoemd werd, waren herkenbaar voor een groot publiek. Hoewel zijn volksdichten later ook wel bestempeld werden als rijmelarij, werden ze in zijn tijd alom gewaardeerd. Zijn verzameld werk uit 1655 werd door veel Nederlanders als een tweede Bijbel beschouwd. En veel van zijn spreuken, vooral uit zijn spreekwoordenboek uit 1632, werden in het dagelijkse taalgebruik opgenomen. Een aantal daarvan gebruiken we nog steeds. Al is de leugen nog zo snel, de waarheid achterhaalt hem wel. Haastige spoed is zelden goed. Kinderen zijn hinderen. Elk vogeltje zingt zoals die gebekt is. Aan de hand van hele prachtige plaatjes waarin je dus ook een indruk krijgt van het dagelijks leven, zoals dat in de 17e eeuw te doen gebruikelijk was, geeft hij dus ook allerlei raadgevingen in de vorm van spreuken. En elk vogeltje zingt zoals het gebekt is daar natuurlijk een van de duidelijke voorbeelden van. Jacob Cats was een vermogend man, maar hij werd pas echt rijk door zijn geld succesvol te beleggen. Dat deed hij in het droogleggen van een aantal polders in Zeeuws-Vlaanderen bij Groede. Deze polders worden ook wel de Catspolders genoemd. In 1621 werd hij stadspensionaris van Middelburg. 2 jaar later vervulde hij deze functie in Dordrecht. En in 1636 werd hij raadspensionaris van Holland, de hoogste ambtenaar van de Republiek der Verenigde Nederlanden. Dat is te vergelijken met de minister-president van tegenwoordig. Buiten Den Haag liet hij een groot huis bouwen, dat hij Zorgvliet noemde. En dat we nu kennen als het Catshuis, de tegenwoordige ambtswoning van de premier. Jacob Cats stierf er in 1660 en werd in Den Haag begraven.
Hoewel van relatief eenvoudige komaf, wist hij op te klimmen tot hoogste ambtenaar en bestuurder van ons land. Maar we kennen hem vooral van zijn spreuken en zijn vaderlijke dichtwerk. Jacob Cats uit Brouwershaven.